Roelof, we hebben echt een prachtig sportweekend achter de rug. Toch? Kijk. Mathieu van der Poel. Genot. Ja, toch? Ja, echt net normaal. Max Verstappen. Ja, boeien. Feyenoord. Ja. Oh, wacht, 8 seconden. De mensen moeten even weten wat er om tafel Wie zit zitten. Daniel van Kaam, onvierde van Cambuur en Andor Faber. Hij is toch nog nice? Grutnijs. Grutnijs? Ja. Echt Grutnijs? Maar dat... Hey, teasertje? Teasertje? Komt nog niet, hè? Vertellen we daar straks. Aan tafel. Nederland had werkelijk een prachtig sportweekend achter de rug. Maar in Friesland is het echt huilen met de pet op. LDODK is uitskekelen. Maar ik, Heerenveen en Cambuur hebben beiden, dat is de eindconclusie, neer te zieken in de play-offs. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Wat ben je een mooi fut, niet je? Ik hou van je allemaal. De FC Twente komt op een 1-0 vastsprong. Welkom in mijn stad. We winnen nog maar 12 minuten doen we huis. En het is al 2-0 voor FC Twente. Jon Nicolescu brengt de spanning weer waarom in de wedstrijd. Het wordt 3-1 voor FC Twente. En het is al 3-2. Wat een wedstrijd, jongens. Tom Haaien, dit is een penalty. Git, ja, in de rechterkant. En daar is de 3-3. In die veld, dat ben die maten weest wel. Schalke leidt op Veerman uit te draaien. Wat een prachtig doelpunt. Wat een prachtig doelpunt. En hij doet het weg. Weer die verrekte Henk Veerman. Die het altijd scoort in Cambuur. Esaias helpt uit. Schot. Zo wat een doelpunt is. Wat een doelpunt. Een dwarrelbal. Die het in de vierde hoeken boeten het brik van Yannick van Os binnenvalt. Daar, wordt hij insketten. Wordt hij eruit hellen? Nee, het is een doelpunt. Het is een frommelgoal. En Sam Lammers kan eruit hellen hier scoren. Daar is dan de 2-0. De Mattelgang. Git maar terug. En Git maar terug. Zo, Patrick Wallenmark die hele even uit. En die scoort de 3-in. Komt er een 3-2 hoor? Ja, dit is een 3-2. Jongen. Oké, Patrick Wallenmark. Europaplein. Ja, en mooi dat je hem er binnen, jongens, bij de Sportcast van Omroep Friesland. Een speciaal welkom natuurlijk voor uw speciale gast, Daniel van Kaam. Ja. Maar zullen we maar afspreken, Daniel, dat we het gewoon in het Nederlands doen, hè? Ja, van tevoren was ik wel even bang voor, inderdaad. Voor ook, ja. Nou ja, zeg maar, ik heb wel... mijn vriendin is wel Fries, dus... Bij jullie thuis wordt er wel gewoon Fries gesproken. nou, thuis, nee, dat niet, maar... schoonfamilie? Schoonfamilie wel, ja. Komt ze vandaan? Heerenveen. Heerenveen. Oh jee, nou. Dit is gelijk een onthulling, hoor. DKV. Ja. Nee, goed, maar we doen het gewoon in het Nederlands. Dat is wel aardig, dan Ja. kan jij het ook gewoon volgen. Leuk Dus, man. nou, misschien een paar woordjes dat ik dat misschien wel Of versta. moet het in het Gronings? Nou, dat versta ik ook niet. Nee? Het is nog knauweriger dan Fries, dus... Dat is best wel goed trouwens. Ja, Doe zeker. dat nog eens. Nou, laten we verder gaan. Gewoon doorgaan. Hoe heb je trouwens het liefst dat ik je aankondig als de sierlijke middenvelder? Of de middenvelder die altijd zijn tegenstander uit zijn rug laat lopen? Daniel is genoeg. Daniel is Ja, goed, ja? Daniel is goed. Nee, maar even over dat kritiekpunt, want dat wordt vaak gezegd, hè? Nee, klopt, ja. Zeker als jij op die positie staat als verdedigende middenvelder, dan wordt dat denk ik extra dat belicht. Maar als ik dan moet kiezen tussen die twee, doe dan maar het aanvallende gedeelte. Ja, toch? Ja. Maar ja, laten we gelijk de vinger op de zere plek leggen. Is dat Ja. ook wel iets waar je heel veel mee bezig bent? Tuurlijk, ja, wat ik zeg. Kijk, die positie moet je daar in principe ook wel mee bezig zijn. Nu hebben we dan een ander systeem waar dan misschien iets minder daar dan... Nou, iets minder is misschien niet het goede woord, maar dat je dan extra speler eigenlijk achter je hebt. Die dat een soort van jouw cover kan hebben. Alleen ja, daarvoor natuurlijk, ja, je weet het zelf ook wel inderdaad. Als je ook 66 doelpunten, of hoeveel is het, tegen hebt, ja, dan ga je ook bij jezelf kijken waar de pijnpunten liggen. Maar ben je het eens met de kritiek? Nou ja, ik denk wat ik zeg. Want al die doelpunten komen niet alleen door jou natuurlijk. Nee, tuurlijk. Maar wat ik zeg, een spits zou natuurlijk veel minder mee bezig zijn met de verdedigende taken. Ja, misschien in zijn spel en per se op die positie. Alleen wat ik zeg, een verdedigende middenvelder moet wel de verantwoordelijkheid voelen om dan inderdaad, wanneer een man bijvoorbeeld uit zijn rug loopt, te hebben van oké, ja, nou, als dit nog een keer gebeurt, dan... Maar je maakt het algemeen. Een Ja. spits, een verdedigende middenvelder. Ja. Zoomen we nou in op Daniel van Kaam, de verdedigende Nou ja, dat bedoel ik middenvelder. te zeggen. Die positie, en dat is mijn positie. Ja, dat zou een grote verantwoordelijkheid zijn dan voor een spits. Dus dan terug naar mij dan weer inderdaad te zetten. Ja, die voel ik dan, dat vind ik dan wel terecht. Ja. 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 Dus je laat te vaak je man lopen, vind je zelf? Nou ja, ik weet niet of het te vaak is, maar... Hoe vaak ja, is het gebeurd dit seizoen?
Nou, ik zit niet met een telraam zeg maar, te tellen van... 15, nee. 20, Alleen 25. inderdaad wel een aantal doelpunten kan je wel inderdaad zeggen van... Oké, dat is mijn man geweest. Of dan kan net zo goed ook iemand anders. Maar krijg je dat dan ook vaak te horen in de Wij nabespreking? bespreken altijd alles. Ja. Ja, en kom je dan vaak voorbij? Komt de naam Daniel van Kaam dan vaak voorbij? Nou, nee. Dat is eigenlijk over het algemeen, het team. Dus het wordt eigenlijk niet echt ingezoomd. Tuurlijk wordt inderdaad, stel je voor, iemand maakt een fout bij de 2-0 of zo. Tuurlijk word je dan ingezoomd. Maar het is nooit, zeg maar, persoonlijk. Oké, nu gaan we vandaag even Daniel van Kaam even vaak in de bespreking voorbij. Vind je dat nu toe leuk, deze sport? Nee hoor, ja. Als dit het begin was en ik van de dag kan het alleen maar omhoog. Ja, dat is prima. Ja. Ja, toch? We beginnen een beetje op het dieptepunt. Nou ja, we gaan langzaam omhoog. Want gisteren, Roelof, jij was bij de Kraker. Die gaat omhoog, zeg je. Ja, Heerenveen FC Utrecht. Dat was 90 minuten lang tenenkrommend. Ja, energieloos, inspiratieloos, kansloos, Dat zei Van Wonderen machteloos. Ja, dat was niet best. Maar wel 5 doelpunten. Ja, en woensdag tegen Twente ook 6 doelpunten. Dus wat dat betreft was het wel leuk. Die wedstrijd tegen Twente was ook best wel leuk om te zien. Dat was prima. Maar dan verwacht je dat je met nu nog 5 wedstrijden te gaan... voor Utrecht met nog 6 wedstrijden te gaan... dat je tegen Utrecht toch een soort van laatste kans op het halen van die play-offs... Ik bedoel, het kan nog steeds, maar... En dat je die niet pakt en dan zo... Ja, nou ja, ik vond het heel laconiek hoe Heerenveen op het veld stond. Maar volgens Kees van Wonderen was dat laconiek niet helemaal het goede woord. Oh, je wil gelijk naar de Insta toe? Ja. Ja, dat was eigenlijk niet de bedoeling. Oh, sorry. Dat doen we straks pas. Oh. Ja, sorry. Ja, maar jij begon al over Kees van Wonderen, dus ik denk, nou ja. Nee, we doen echt straks pas. Jij hebt nog training gehad van Kees van Wonderen, vertelde je net. Ja, met... Goeie trainer? Ja, en hoe ik het heb ervaren was wel positief. Alleen dat is... Ja, hoeveel jaar is het geleden? Toen was ik 16, 17? Oh, ja. Een Nederlands elftal, Ja, jeugdteam? onder 17. En dat is ook anders als een clubtrainer, denk ik. Daar zit ik dan, ja... 1 keer in de zoveel tijd zit ik dan voor 2 weken. Dan, Hij heeft niet echt indruk gemaakt, heb ik het idee. Nee, ik vond het best wel positief. Ja, serieus. Ik heb ook wel een aantal trainers gehad bij KNVB dat ik dacht, nee. Dat... Oh ja? Ja? Ja. Namen, rugnummers, Ja. naming en shaming. Dat doen we hier altijd in de podcast. Nee, maar... Bij Groningen. Nee, echt bij de KNVB hebben. Oh, bij de KVB. Ja. Oké. Frank Wormoed, kon je ook goed mee, toch? Ja, maar dat was een club, die zat niet bij de KNVB. Nee, die was ergens anders. Maar Was bij Groningen. die kon er ook geen hout van. Dat is een leuke podcast. Goed, we hadden het net over Heerenveen. Cambuur ADO was niet veel beter, hè? Nee, daarom zei ik, Roelof had nog 5 doelpunten, maar die waren er bij Cambuur ADO niet. Ik zat naast jou, jij deed commentaar voor de radio. Nou, de mensen die geluisterd hebben, die zijn nu ook rijp voor de psycholoog. Nou ja, Jij was toch een partij negatief? ja, ik vond er niet zoveel aan. Realistisch. Oh, is dat realistisch? Ja, ja. Amper kansen. Je bent 90 minuten lang aan het mopperen geweest. Nou ja, hoeveel kansen heb jij van Cambuur gezien? Ik heb geen moment het idee gehad dat Cambuur een doelpunt zou gaan maken. Ik heb het meest genoten van Henk Veerman. Die aanname in de eerste helft. Ja, dat was mijn Nou, laten we het hoogtepunt. daar even over hebben, jongens. Dit is Henk Veerman. Henk Veerman, dit is die aanname. Prachtige aanname in 1 keer. Tegenstander is ook helemaal weg. Nou, dat doet Van Os prima. Ja, Jammer dat mogen Van we Os zeggen. in de weg staat, want dit verdiende eigenlijk meer. Nou ja, ik ben eigenlijk wel blij dat Van Os... ja, misschien verdient het meer. Ja, maar... nee, natuurlijk als Cambuur-liefhebber wel. En maar, dit? Ja, Ja, dit is de goal van Henk Veerman. Waarom scoort, dat weten jullie toch ook, Daniel? Henk Veerman scoort altijd tegen Cambuur. Of het nou bij Volendam is, of bij Heerenveen, of bij FC Utrecht. Nu weer bij ADO. Dat is Ja. toch wel voorbijgekomen in de wedstrijdbespreking? Tuurlijk, ja. Nee, sowieso denk ik een lastige speler om tegen te spelen, omdat hij natuurlijk een beer van een vent is. Enorm sterk. Ja, nee, maar ja, ook die aanname inderdaad, dat zijn echt wel kwaliteiten die hij dan echt bezit. En dat is, ja, zo'n aanname, dat is gewoon, hoe dan kan je dat wel zeggen van, hier moet je op letten, hier moet je op letten. Maar als zo iemand iets op dat moment doet, ja, dat is dan niet te verdedigen. Nou, het lijkt soms van... hij is er heel lang, is hij er even niet. En dan shockt hij wat over het veld heen. Ja. En hij lijkt ook zo van, nou ja, Ja. ach, het interesseert Is er- me allemaal niet tuurlijk. zoveel. Ja, en dan is- in 1 keer doet hij iets geniaals. Ja, maar hij heeft ook niet voor niks 20 doelpunten in de competitie, denk ik. Dus hij kan echt wel wat. Hij kan wel voetballen. Ja, en nou, dat is ook wel heel gebleken. Misschien komt het ook omdat het publiek hem nogal triggert bij Cambuur. Want ik weet niet of jij het gehoord Ja, ik had hebt. het wel meegekregen. Inderdaad. Ja. Hij werd uitgemaakt voor kankerboer. Ja. Nou, dan weet je, ik heb een hoogtepunt en een dieptepunt dit weekend. Het hoogtepunt was de Kika-actie bij Heerenveen. Super goed gedaan. Spelen met het shirt, Kika erop. Achterop de namen van kinderen die kanker hebben of kanker overleefd hebben. Echt een mooie actie.
En daar was ik vrijdag al bezig met het interview met Pelle van Amersfoort, waarom die speelt met Roef achter op zijn shirts, neefje. Die heeft 25 operaties gehad, hersteld van kanker. Dan denk je, jeetje, mooie actie. En dan, ik was niet bij die wedstrijd, maar ik kreeg het al via WhatsApp van wat mensen door, dat hij, Henk Veerman uitgemaakt werd voor kankerboer. En ik vind het zo ontzettend treurig. En het is maar een kleine minderheid. Het zijn misschien 10, 20, 30 man die het zingen. Ik appte Henk zelf ook nog even van, klopt het dat, wat ik denk, ik moet wel even zeker weten dat het is. Hij zei, ja, klopt, een stuk of 15 keer. En mijn moeder is trouwens ook een kankerhoer. Maar ja, goed, hij scoort dan gelukkig wel. Ik denk dat het misschien haalt het wel wat minder naar boven. Ja, ik kan me nog één iets herinneren van Henk Veerman. Dat was in de allereerste wedstrijd van Cambuur tegen Volendam onder George Zulte. En Muren, die had net gescoord. En die werd eraf gehaald. En Muren, Robert Muren kan niks fout doen in Leeuwarden. Ook al scoort hij 2 keer voor Volendam. Hij gaat nog in een Met applaus van het veld. Met applaus van het veld. En toen zag ook iedereen dat hij werd vervangen door Henk Veerman. Dus het applaus ging in één keer moeiteloos over in een fluitconcert. Maar vervolgens was er 1 vrije trap en hij kopte hem gelijk binnen. En toen was iedereen weer stil. Maar Henk Veerman die scoort dus eigenlijk altijd tegen Cambuur. Jij hebt ook nog groot nieuws, Roelof. Groot nieuws. Groot nieuws. Moet je het nu al vertellen? Nee, gaan we nog even inhouden. Ja, okay. Gaan we nog even inhouden. Eerst een paar stellingen, jongens. Korte stellingen, kort antwoord geven, Daniel. En dan komen we er straks op terug. We beginnen met Roelof. Voor Heerenveen zit het seizoen er eigenlijk wel op. Ja. Andor, waar of niet waar? De trainerswissel bij Cambuur heeft helemaal niks opgeleverd. Niet waar. Niet waar. Ik ben heel benieuwd. Had Van der Water misschien toch gelijk. Daniel, volgend seizoen speel ik nog steeds bij Cambuur. Ja, niemand heeft gezegd dat het makkelijk zou zijn. En dat wordt alleen maar beter, hè? Is dit een ja? Ja. Oké, goed zo. Roelof, ik heb straks groot nieuws. Geruchie. Oh, het wordt al wat minder. Nou. Maar ik maak er toch gewoon een ja van. Andor, Henk Veerman is beter als Robert Zultricus. Ja. Ja, en de laatste is voor Daniel. Wij gaan de play-offs zeker halen. Boah, zeker durf ik niet te zeggen. Dus als dat de zin is, dan nee. Dan een nee. Want als jullie zo voetballen tegen ADO, dan heb je er misschien ook wel helemaal niks te zoeken. Nou ja, als wij dan elke wedstrijd verliezen, inderdaad net als ADO, dan hebben we niet te zoeken. Nee, want het was, want Andor die vond het tenen krommen, die vond het echt heel slecht. Vond je het zelf? Hoe beleef je dat eigenlijk zelf in het veld? Nou, we hadden gelijk al wel door dat ADO helemaal ging inzakken. Als een ploeg al bij de doeltrap gaat inzakken, dan vind ik al inderdaad dat het meteen al duidelijk is van oké, dit is hun strijdplan. Ze deden eigenlijk hetzelfde als jullie, toch? Nou ja, ze stonden jullie bij de kop van de cirkel op te wachten. Ja. En jullie probeerden nog wel, wij gingen wel druk te zetten. Ja. Nou, en het is dan ook wel gebleken inderdaad gedurende het seizoen dat wij wel moeite hebben om daar dan doorheen te spelen. Ik neem een Eindhoven bij ons thuis, volgens mij Jong AZ die dan redelijk inzakte tegen ons. Dus dan krijg je inderdaad misschien al meer het gevoel, en zeker als supporters zijn, van oké, het is misschien wel een saaie wedstrijd, weinig kansen. Ja, wat leg dat eens uit? Want Daniel, jullie spelen 5-4-1. Nou, we weten sinds Sander van der Heijden hier aan tafel heeft gezeten dat eigenlijk hetzelfde is als 3-4-3. Ja, ik geloof ook niet echt meer in tactieken of tactiek is niet het goede woord, formaties dan. Want inderdaad... Geef het de naam. Ja, stel je voor Leon schuift in. Ja, dan is het weer 4 verdedigers. Inderdaad, backs worden die schuiven door, middenvelders schuiven door naar de zijkant. Dan is er weer 3 verdedigers achterop. Dus daar geloof ik inderdaad ook niet echt meer in. Maar jullie creëren, jullie scoren 66 keer. Ja. Alleen Willem II scoort ook 66 keer. Ja. Voor de rest is het niet een ploeg die zoveel doelpunten maakt. En toch creëer je bijna geen enkele kans tegen ADO. Ja. Terwijl dat ook geen wereldverdedigers zijn. Nou ja, wat ik zei, we hebben gedurende het seizoen al best wel met dus moeite tegen ploegen die dus inzakken. Want als je kijkt inderdaad van, onze 3 aanvallers, dat zijn in de wedstrijd tegen ADO, Milan, Roberts en Narti dan. En juist tegen ploegen die inzakken, heb je misschien wel spelers nodig die, weet je wel, een 1-tegen-1 willen opzoeken. Weet je wel, dat er dan weer een overtal gecreëerd wordt. En dat je van daaruit van, weet je, we hebben nu iemand uitgespeeld, we kunnen nu versnellen. En als we dus die 3, dat hebben we dus nu ook besproken. Nou, die 3 voorop, dat zijn dus niet echt buitenspelers. Maar zijn wel inderdaad jongens met scorend vermogen. Alleen dan moet er wel een bepaalde dynamiek zijn. En inderdaad een bepaalde feeling van elkaar. Van de een komt in de bal, de ander gaat diep. En dat was dan bij ons te statisch. Ja, in dat opzicht mis je dus heel erg Remco Balk. Precies, ja. En ik denk, Henk heeft... Ja.
En Breij ook natuurlijk. Maar dus de als het trainer- echt een buitenspeler heb je meer aan Balk. Ja, kijk, Balk is wel een jongen inderdaad die van... Nou, je kan zeggen wat je wil voor Balk. Maar die... Nou, zeg eens wat over Balk. Nou ja, iedereen... Als je nu Remco Balk opnoemt, dan wordt het meteen gelinkt met een gele kaart. Nee, maar dat is wel van... Hij loopt op alles. Geeft energie. En dat is dus een bepaalde dynamiek. En dat is dus juist tegen ploegen die dus wat meer inzakken. Heb je dat nodig? En dat resulteert dan waarschijnlijk dan in zo'n wedstrijd. Ja, maak je er vaak grapjes over trouwens? Al die gele kaarten van Remco Balk? Nou ja, wij ontkomen er ook niet aan, toch? Ja. Nee, ja, Nee, maar als hij wat laat liggen of hij vergeet wat, gelijk nou, heb ik een ken gele Remco kaart. natuurlijk al wel langer. Dus, ook In de jeugd van Groningen. Ja, en ik moet zeggen, zo was hij altijd al wel een beetje. Dus Hij was altijd al irritant. ja. Ja, Maar terwijl het eigenlijk Alleen buiten het veld heel ik rustig. denk als je hier inderdaad hem neer zou zetten, zou je, want ik denk heel Nederland valt nu over hem heen van, wat een jongen is dit joh, wat een ratje. Ja, Ja, in het veld, maar hier in de stoel zou hij echt poeslief zijn. Ja. Ja, en dat is Remco. Ja. ja. Heel gek contrast wat dat betreft. Ja. Jij vindt dat de trainerswissel heeft wel degelijk wat opgeleverd? Nou, in ieder geval qua punten niet. De gemiddelde Nee, punten. qua Goed, resultaat daar niet. hebben we het eerder ook al over gehad. Dat Ulte gemiddeld meer punten haalde dan Henk de Jong. Goed, het sentiment is wel anders. Als Ulte nu nog trainer was geweest met deze resultaten... Ja, dan was de pleuris uitgebroken bij Cambuur. Dat is nu niet het geval. Is de pleuris nog niet uitgebroken? Heeft Henk zoveel krediet? Ja. Houdt dat niet een keer op? Of je nou Ulte voor de groep zet of Henk de Jong. dat Het is krediet beide is keren natuurlijk levert het geen resultaat Dat op. is ook eindig. Alleen dit seizoen wordt gewoon zo uitgespeeld. En je merkt ook al wat berusting of zo. Van ja, met deze ploeg. Als wij het niet redden, dan zit er gewoon niet meer in. En volgend jaar een betere kans. Dan gaan we de selectie goed doorlichten. En de selectie op de kop zetten en verfrissen. Dat merk je ook al wel wat. En Dus men wijst eerder naar de selectie dan naar de trainer. ja, Ja, en, Nee, dat komt- is- dat- en hoe kan dat dan? Omdat misschien Henk de Jong ook niet verantwoordelijk is voor deze selectie? nou ja, dat is natuurlijk niet helemaal waar. Want hij is deels verantwoordelijk voor deze selectie. Voor de spelers die in de winter zijn gekomen in ieder geval. En ook in de zomer heeft hij daar wel een rol in gespeeld. Die weliswaar kleiner is geweest dan de rol die Reijnen en Ulte hebben gespeeld natuurlijk. Ja, maar ook bijvoorbeeld, want die hebben geen tekenbevoegdheid. Reijnen had geen tekenbevoegdheid, toch? Nee. Dus eigenlijk de man die heeft getekend, dat is Art de Graaf, denk ik. Of Gerard van der Belt. Die zijn daar eigenlijk nog wel eindverantwoordelijk. Ja, maar goed, dat is op papier. Ja. Hij zet Doet het met een team. Hè? Je gaat met de coach daarover praten. Nou, daar heeft Henk natuurlijk ook wel een rol in gespeeld op het moment dat hij wel fit was. Ja. Ja. Maar is er veel veranderd toen er een andere trainer voor de groep kwam? Ik kan me nog herinneren dat jij het nog wel op hebt genomen voor Ulte in een interview. Het supporters Ja. doen. Ja. Je bedoelt echt voor de groep hoe ik het beleef? Of Ja, als hoe jij groep, het beleeft. Ja. Ja, ik vind van wel. Inderdaad, kijk, een trainer kan ook impact hebben groter dan alleen de groep zelf. En inderdaad, als club zijnde is er echt wel wat degelijk veranderd. Wat dan? Noemen ze een voorbeeld. Nou, dit inderdaad. Als jij denk ik de prestaties naast elkaar neer zou leggen en het zou exact hetzelfde zijn en Henk de Jongens trainen of Jos Ulte is trainen. Ja, ik denk dat het dan wel een ander gevoel is nu Henk de trainer is. Maar ook dat is alleen- eindig natuurlijk. Ja, alleen dat werkt dan ook weer door natuurlijk op de groep. Weet je, kijk, stel je voor het stadion. Inderdaad, daarom nam ik het ook voor hem op dat moment, Ulte. Omdat wij dat ook voelen. Dat is op dat moment onze trainer. Ja, maar even voor de mensen, niet iedereen weet dat nog, maar het hele stadion scandeerde regelmatig de naam van Henk de Jong, Alleen- terwijl Ulte nog trainer was. Ja. En jij hebt gezegd, laten we daar nou eens een keer mee ophouden. Ja, alleen omdat het ons ook aangaat, weet je wel. Wij zijn bezig met de wedstrijd. En als wij krijgen dat mee natuurlijk. En dat is dus wel de verandering die nu dan is. Het sentiment is inderdaad wat positiever, ondanks de resultaten. Dus dan kan je inderdaad gewoon veel meer focussen van oké, waar zit nou echt de fouten? We gaan het analyseren en dan door naar de volgende wedstrijd. En natuurlijk werkt inderdaad het resultaat mee in hoe het sentiment rondom de club en bij de supporters is. Ja. Maar dat is dan het sentiment, hè? Dus, Ja. Maar laten we het nou eens concentreren op het Op voetbal. de tactiek zelf. Ja, tactiek. Is dat dan ook een groot verschil? Ja, vind ik wel. Want zeker aan het begin zag je gelijk dat we 10 wedstrijden achter elkaar volgens mij ongeslagen waren. De eerste serie van Henk. Ja, alleen nogmaals. Mensen denken dan gelijk van, oh, weet je, het heeft dan te maken met of we nou 4-3-3 spelen of 4-4-2 of dat systeem of dat systeem.
dat valt wel mee tussen de trainers. Het gaat veel meer om van nou, ik verwacht van deze speler verwacht ik iets. En van deze speler verwacht ik iets. En daar heeft de trainer dan wel, vind ik, een invloed op. En dat zag je dan wel, wat ik dan, nou, een specifiek iets. Henk wel meteen weer echt het voetbal erin brengen. Echt van achteruit. Wou die verzorgd voetbal, echt vanuit het middenveld. Dan weer naar de buitenkanten. En dan echt als team scoren. Dat is wel goed gelukt. Dat is goed gelukt, ja. Nou ja, die eerste wedstrijden Het begin wel, ja. Ja. Dus dat was wel een verandering. Nou, nu was het dus dan weer een verandering. Dan wel in verdedigende formatie. Met 5 verdedigers. Met 5 verdedigers. Dus ja, er is wel wat veranderd. Ook in tactiek, ja. Ja, maar had Ulte van jou mogen blijven? Ja, voor mij had hij mogen blijven. Ja. Maar dat Moeten is blijven. Nou, moeten niet, omdat ik uiteindelijk niet eindverantwoordelijk ben. Ik vind, maar zeg maar, aan jou lag. Nee, want zeg maar moeten vind ik niet. Want uiteindelijk, als een trainer niet presteert, en ik zeg niet dat hij niet gepresteerd heeft, maar als een trainer niet presteert, dan weet je dat in het voetbal zo werkt dat je op een gegeven moment... Ja, dat is ook wel een beetje makkelijk. Nee, maar Ja, ook als tuurlijk het is het hele ja. stadion ook nog eens een keer zich tegenkeert tegen de hoofdtrainer. Ja, Daarom vond ik dat toen wel een heel sterk statement van jou. Want jij sprak je wel uit, niet zozeer tegen Henk. Dus, maar terwijl de supporters lopen weg met Henk. En ik vond het wel heel knap dat je dat toen... alleen jij vraagt nu aan mij, moest hij blijven? Kijk, op dat moment wou ik natuurlijk dat hij bleef. Ja, ik had een goede band met hem. Hij had mij aanvoerder gemaakt. Hij had jou gehaald. Hij had mij gehaald. Hij wilde naar Fortuna halen. Ja, hij had mij, Maar zo was het. Hij wilde je eigenlijk naar Fortuna halen. ja. Toen werd hij daar Ja, ontslagen. En toen dacht hij van, hey, Heeft hij Foukeboy getipt. toen heeft hij Foukeboy getipt van die van Kamer. Die kan je gewoon ophalen. Ja. Dus, nou, moeten vind ik dan weer een heel groot woord. Alleen, ik vind wel dat je altijd achter je trainer moet staan. En eigenlijk altijd eerst naar jezelf moet kijken. In plaats van zeggen van, nou, weg met die trainer. Of ik vind, nee. Supporters zeggen dit en wij moeten met deze trainer door. Nee, dat vind ik... Is dat wel eens een beetje eenzaam voor jou op het veld? In wat Jij voor bent in opzicht? principe de enige die een beetje kan voetballen van deze ploeg. Dat vraag je aan mij of vind jij dat? Zeg maar, ja. Het is een vraag met een mening. Hè? Ja, Dat is vraag voor de mening, ja. Dus het is een vraag naar mij toe. Ja. Nee, ik voel me niet eenzaam. Nee, ik voel me Daar kun niet... je ook geen antwoord op geven, dat snap ik ook wel. Nee, ik voel me Maar niet ik vind wel oprecht, ik roep het hier vaak in de podcast, ik heb niet zoveel wedstrijden, ik doe over het algemeen Heerenveen. Oké. Ik ben bijvoorbeeld bij Helmond Sport Cambuur geweest, het viel me wel op dat jullie vooral achterin niet zo heel veel kwaliteit hebben. Ik vind het gewoon een kwalitatief arme ploeg. Ik vind Rodriguez een goede spits en ik vind jou voetballend aan de bal wel met kop en schouders uitsteken. Nou ja, dus dan is het een beetje flauw om te vragen, voelt het eenzaam? Dat snap ik ook wel. Maar ik denk dat jij ook wel eens aanvoelt, toch? Dat je voetballend meer in je vermogen hebt. Nou, wat dan ik de rest. wel... Nou, ik weet niet of dat zo is, maar wat ik wel heel vaak heb, is... Dat had ik ook in de Eredivisie zo. Dan kwamen we heel vaak snel achter. Bijvoorbeeld 0-1 achter. En dan had ik wel bij mezelf altijd van... Oké, nu moet ik soort van nog iets extra's doen... om het weer voor te zorgen dat het weer een wedstrijd wordt. Dus bijvoorbeeld 1-1. Dat ik bijvoorbeeld op mijn positie ineens 2 man voorbij moet dribbelen... om zo weer tot kans te creëren. Ja. Dat had ik dan wel, zeg maar dat is dan persoonlijk voor mij. Nee, ik voel me nooit eenzaam of dat ik denk van... ik ga niet naar deze jongen pasen, want nee, ik vind mezelf beter dan deze jongen. Maar ik kan me wel voorstellen dat je zegt van nou, als er een clubje komt voor volgend jaar, dan zou ik dat wel interessant vinden. Of Cambuur gaat nu wel zorgen dat er een kwaliteitsinjectie komt in de selectie. Want ik moet wel een beetje perspectief kunnen zien. Ja, alleen dat vind ik heel moeilijk om dat in te schatten van hoe de club daar ook staat, ook financieel, hoe dat en ook hoe ze naar mij kijken. Want ik heb nog in principe een jaarcontract. Want jij bent aanvoerder. Ben je ook betrokken bij de samenstelling van de selectie? Nee. Daar betrekken ze je niet bij. Dat is ook logisch, toch? Maar, nee. Nou, ik denk als je als aanvoerder, ik denk misschien kunnen ze wel eventjes vragen van, nou ja, we zitten er daarover na te denken. Nee, ik denk echt alleen als ik bijvoorbeeld met een jongen gespeeld heb in het verleden of zo. Maar ik denk niet dat dat per se vanwege dat ik de band om hem. Maar ik denk als een andere jongen met iemand anders had gespeeld, dan zou diegene ook vragen. Heb je komende zomer geen optie in je contract staan? Want dat was afgelopen zomer wel zo. Met de clausule bedoel je? Ja. Nee, dat was alleen vorig jaar. Ja. Dus je bent helemaal gewoon doorlopend contract, geen gekke dingen. Ja. Geen Er transfersommen. wordt al aan je getrokken. Nee, niet. Nee. Nog geen clubs? Nee. Oké. Roelof, vind jij de keuzes van Kees van Wonderen soms ook onafvolgbaar? Ja, soms wel. Ja, ik vond het inbrengen van Siep van Ottelen weer een verdedigende wissel. Nu liet eruit en zo. En
ja, dat... Maar ook bijvoorbeeld tegen FC Twente, dan begin je met Nicolescu in de basis. Hij scoort. En dan 4 dagen later, en dan begint hij weer met Pelle van Amersfoort in de basis. Dan moet hij weer in de bank zitten. Nou ja, hij draaide die 3 wissels min of meer weer om. Dus Loizu, Nicolescu en Van E speelden tegen Twente, maar niet de laatste wedstrijd tegen Utrecht. Maar die deed het toch helemaal niet onverdienstelijk? Ik had Nicolescu wel laten staan. Alleen, ik vind het wel een beetje wat gaat over belastbaarheid. Dus Nicolescu kan nog niet een hele wedstrijd spelen. Dus die zou dan een helft kunnen spelen. Maar misschien ook wel niet 2 helften in 4-5 dagen. Dus ja, ik kan natuurlijk moeilijk oordelen over hoe verstandig de keuze is om hem... Hij kan geen 2 helften spelen in 5 dagen. Die jongen komt terug van een blessure, dat is toch logisch? Nou jongens, maar een helft is 45 minuten, hè? Ja, ik heb soms wel het gevoel om toch een beetje met jou mee te gaan, dat ze wel heel voorzichtig daarin zijn. Dan denk ik, nou ja, maar goed, dat vind ik ook wel een beetje suggestief. Is ook wel moeilijk. Waarom lach jij, Daniel? Nee, omdat jij zo'n sterke mening had dat het eigenlijk ongelooflijk was dat hij dat niet kon. Nou ja, maar hij is Moldavisch international. Hij is daar topscorer notabene. Ja, dus dan kun je dat fysiek Nee, aan. maar zodra er een interland gespeeld moet worden met Moldavië, dan staat meneer als eerste op het vliegveld. Maar die speelde 30 en 45 minuten. En niet langer dan dat heeft hij gespeeld. Nee, maar dan kan hij toch ook wel 2 keer een helftje spelen tegen en FC Utrecht en FC Twente? Nou ja, dat is dus moeilijk oordelen. Ja, oké, dat is moeilijk oordelen. Maar goed, jij zegt het seizoen zit er eigenlijk wel zo goed als op voor Heerenveen. Als je kijkt naar het programma, Heracles uit. Nou, vul hem maar in. Heracles uit. Even invullen. Jij mag het zeggen. Daar word ik dan wel weer positief van, want daar is het wel best wel wat te halen in dat programma. Heracles uit. Dat worden 3 punten dan? Met de Hornkamp is in vorm, hè? 3 punten. 3. PSV thuis. 0. 0. Almere uit. 1. Vitesse thuis. 3. En Sparta uit. Daar gaat het dan misschien om. Ja, dat zou leuk zijn als die nog ergens om gaat. Dat is natuurlijk cruciaal. Ja. 0. Maar jij zegt het seizoen zit er eigenlijk op. Nou ja. Dat zeg jij toch? Nog niet, ja. Ja, dat zei je in de stelling, toch? Sterke ja, klopt. Het seizoen zit erop. Heb ik gemerkt, inderdaad. Ja. Vanaf minuut 1. Ja. Wat vind je ervan tot nu toe van? Even een leuk. kleine evaluatie. Ja, is goed voor me. Ik vind jou wel best voetbal van Cambuur, hè? Even een beetje positief. Nee, trek meer naar deze kant. Ja, toch wel, hè? Toch wel. Maar jij zegt dus, het seizoen zit erop. Het seizoen zit erop. Het zou kunnen, maar... Misschien ook wel niet. Het zou ook niet kunnen. Ja. Maar Kees van Wonderen is vrij stellig. Want die zegt van... Ja, de je wilt play-offs... even naar het coachje toe praten. Zullen we dat doen? Ja. De play-offs zijn heel reëel. Nee, je hebt het coachje weer niet geluisterd. Nee, ik heb niet geluisterd. Je moet er zo naartoe praten. Ik stel hem de vraag of de ploeg een laconieke houding had. Oh, je hebt je eigen vraag laten staan? Nee. Oké. Heeft de ploeg een laconieke houding? Vraag aan Kees van Wonderen. Nou, niet laconiek. Nee, ik zou het niet laconiek willen noemen. Laten? Nee, onmachtig, denk ik. Onmachtig. Het oogt op mij als wat energieloos. Fris, fitheid. Ja, termen kun je er allemaal op plakken. Het wilde gewoon niet. Er zat zand in de motor. Zo kan je het ook omschrijven. Dit was dus tegen FC Utrecht, zand in de motor. Ja. Stel je voor, hè, want Kees heeft ook namelijk gezegd van... het kan nog steeds. Hè, het is best nog wel reëel dat wij de play-offs halen. Dat is het verschil met Sparta. 4 punten. Maar... Als je zo voetbalt, hebben ze daar dan wel wat te zoeken in de play-offs? Ik vind dat altijd, dat is net als bij Cambuur. Als je die play-offs kunt halen, wat heb je... werd ooit ook gezegd toen Cambuur promoveerde. Toen ging het uiteindelijk niet door. In die tijd van Pama en zo. Zei ja, maar dat was ook niks worden, want er heeft niks te zoeken in de Eredivisie. Ja, maar je wilt toch gewoon altijd het hoogste haalbare halen. Dus het is lekker belangrijk dat je er niks te zoeken hebt. Je wilt gewoon die play-offs halen. Nou, dat geldt voor Heerenveen ook, voor Cambuur ook. En het voordeel van die Europese play-offs, in tegenstelling tot promotie-degradatie, is dat het nu maar 1 wedstrijd is. Dus, nou ja, de geluksfactor wordt daar ook weer groter van. Dus, nou ja, wie weet. Ajax kan... dan heb je straks de eerste wedstrijd, dan moet je tegen Utrecht of tegen AZ. Ja, ook nog uit. Vlieg je er ook meteen uit. Zo is het ook weer. Ja, dat vlieg je er ja, maar weet je, waar vooral de focus nu op moet, is volgens mij dat het zo ontzettend wisselvallig is wat Heerenveen laat zien. Tegen de RKC. RKC is echt totaal niet in vorm. Slechte ploeg momenteel. Heerenveen speelt heel slordig, kan er niet onderuit spelen. Terwijl ze best wel kwaliteit hebben met spelers als Olsen en Saroui. Dat zijn echt klassenspelers. En dan krijgen ze het niet voor elkaar om die wedstrijd af te maken. En dat was tegen Utrecht. Utrecht speelde ook niet fantastisch. Maar ik vind vooral ook de verdedigers, jongen. De Polish Wall. Wat is er aan de hand met de Polish Wall? Wie uitgekapt werd bij die derde goal. Pijnlijk door Sam Lammers. Dat is een international. Maar hebben ze niet beter. Maar wat vinden we van Beek sinds hij weer terug is? Ja, ook niet goed. En de man die elke week door jou wordt opgehemeld. Oliver Broude. Ja, die heeft ook een nou, je dacht dat het tegen FC Twente niet slechter kon. En toen kwam FC Utrecht nog. Rode kaart. Ja. Ik vond het wel zwaar.
jij het zwaar? Ik vond het niet zwaar. Maar ik ken iemand aan deze tafel. Je kunt hem geven. Die heeft de hele wedstrijd gekeken. Ja. Ja, Daniel. Je hebt hem wel de hele wedstrijd ook, hè? gekeken. Ik weet niet of ik de hele wedstrijd... Ik heb hem uitgekeken. Is je vriendin ook fan van Heerenveen? Nee. Jouw schoonfamilie wel. Vooral schoonmoeder. Schoonmoeder. Ja. Oké. En zat zij dan Dat ook... Squamem? Zeg je squam, Ja, zeg je mem? Ik praat geen Fries. Maar zeg je wel mem? Dat is schoonmoeder dus? Ja, Mem. squam. Nou, de volgende keer dat ik daar ben, dan... Ja, dat scoor je punten. Dat scoor je Ja, punten, hoor. word ik- Dat scoor je Memmy. punten. Wil je een biertje uit de koelkast pakken? Mijn vriendin zegt mem inderdaad tegen. Ja. me. Ja. precies. Maar want jij hebt ernaar gekeken, naar die wedstrijd. Kon je het een beetje volhouden? Nou, ik heb hem dus uitgekeken. Ja, ik heb de goals van Wallenmark. Dan heb je hem uitgekeken. Dan heb ik hem Dat was uitgekeken. wel een goede goal, die eerste. Goeie goal. Tweede ook. Zeker. Ja. Ik kreeg die cadeau. Ja, die was lekker voor Ja, maar van Roelof zei, de rode kaart van Oliver Brouwer vond hij wat zwaar, 2 keer geel. Ik vond het zelf eigenlijk wel terecht. Ik vond, ja, met de gele kaart vond ik het niet heel slim. Was niet slim. Nee. Nee, was niet Nee, slim. dat was zeker niet slim. Nou ja, goed. Maar volgend jaar, dan hebben we Sam Kersten. En? En? Het geruchtje moet ik hem wel Gaan we het geruchtje doen, jongens? Het grote nieuws. Het grote nieuws. We krijgen nu, tromgeroffel. We krijgen nu het grote nieuws. Hier gaan we even voor zitten. Nou, Ik heb een geruchtje gehoord nou, het is gewoon groot nieuws. over de mogelijk nieuwe trainer van Sportclub Heerenveen. De nieuwe trainer van Heerenveen. Mogelijk. Simke Hulshoff. Er is een gesprek mee geweest. Heb ik gehoord. Maar jij mag Heb ik raden. gehoord. Jij mag Grote raden. naam heb ik gehoord. Ja, Maurice Stijn was toch al de... Nee, grotere naam. Groter nog. Groter nog. Grotere naam. Grotere naam, hè? Nee, Heeft- Van Nistelrooy niet, hè? Die had Wel bedankt. in die categorie. Nou, noem eens een naam. Marco van Basten komt terug. Nee, ja, dat zou ik gekund. trouwens heel leuk vinden. Had maar gekund. Nee, dat wordt echt... Nee? Nee. Nou, Roelof, verlos ons. Er schijnt een gesprek tussen zijn, dus het is heel voorzichtig allemaal. Giovanni van Bronckhorst. Met Robin van Persie. Robin van Zo. Persie volgens Roelof de Vries naar Heerenveen. Nou, ik vind dit nogal een gedurfde Dat is dan weer uitspraak. jammer dit, hè? Wat vind Dat is dan jij? weer- Robin van Persie naar Heerenveen? Wel een grote naam. Dat is zeker een grote naam. Ik heb het gecheckt bij Ferry de Haan. Die kon het bevestigen, nog ontkennen. Ja, Dan die is- zei natuurlijk weer van, och, ik ga niet reageren op elke naam. Ja, ik vond het, nou ja... Ik had een beetje een ongemakkelijk gesprek met hem. Zeg nou even of het klopt, ja of nee. Nou, nee, dat kon niet. Ik zei, dat heb je toch Maurice Stijn en Rick Kruijs ook gezegd. Ja, maar dat lekte aan de andere kant uit. Onder andere die dubieuze foto natuurlijk. En, Ja, bij het Van der Valk Hotel. en het Rick Kruijs lekte ook vanaf de andere kant uit. Dus hij wilde dan hier niks over zeggen. Maar goed, vergaande bronnen die bevestigen dat er een gesprek is geweest met Robin van Persie. Die is momenteel bezig met coach betaald voetbal. Of hij de trainer is, weet ik niet. Ik weet inderdaad ook niet 100% zeker dat er een daadwerkelijk gesprek geweest is. Maar alles lijkt erop dat het wel zo is geweest. Maar het zou dus kunnen. Maar het zou ook. Het zou ook niet kunnen. Nee, maar dit hebben we met veel tromgeroffel aangekondigd. Ja. En dan weten we niet helemaal jij zeker. vooral. Nee, maar maar Robin van Persie heeft beschikt wel over de trainingspapieren. Dat vertel ik net. Hij is nu bezig met coach betaald voetbal. En dat loopt aan het einde van dit seizoen af. Was dat, hè? We hadden het nog even gecheckt. Ja. Nou, als hij het diploma haalt. Ja, precies. Zo was het, hè? Ja. Ja. Oké. Nou ja, dat zou wel wat zijn, Robin van Persie. Maar gelukkig, ik heb ook nieuws. Oh, En ik heb nieuws wat wel zeker is. oh. Ja, maar ik Zo, heb dit namelijk... vind ik nogal stellig. Wacht even, de disclaimer. Wacht even, moet ik even alle Geert de camera pakken? Nee, hoeft niet hoor. Denk erom, als Arjen de Boer wat zegt, er is geen journalistiek werk aan vooraf gegaan. Kleine disclaimer, het zou waar kunnen zijn. Maar het kan ook niet waar. Zou niet. Nou ja, laat ik maar gewoon in. zeggen, ik had de vorige keer Maurice Stijn hier aangekondigd. Ja. Ik heb Sam Kersten hier aangekondigd. Ja, en ik ga nu weer een middenvelder aankondigen. Nieuwe kunt- middenvelder, je kunt- aanvallende middenvelder naar Heerenveen. Heerenveen is bezig met... Ringo Meerveld? Nee? Oh, dat hoop ik. Komt uit de KKD. Je mag nog een keer gokken. Jij mag ook een keer gokken. Komt uit de KKD. Ja, aanvallende middenvelder. Ucik. Nee, Oh, hij Janosek? is een concurrent van Cambuur in de voorplaats 9. Emmen? Dan is het die van VVV VVV Venlo. Smans. Levi Smans. Smans. Ja, die is goed. Heerenveen is in gesprek met Levi Smans. 7 doelpunten, 5 assists. En dan Contract loopt nog wel een jaar door. onder de voorwaarde dat Rick Kruijs ook meegaat. Nou, dat is een package deal dan, hè, Ja. denk ik. Toch? Ja, maar wat vinden we daarvan? Jij hebt wel eens tegen hem Goeie gespeeld. speler, ja. Ik stond tegenover hem. Ja. Ja. Ja, hij Bleef liep, maar hij gaan. liep, hij liep Hij steeds liep uit je uit rug. Hij bleef wel elke keer gaan, ja. Dodelijk vermoeiend. Nee, maar een goede Ja, nee, ik vond hem wel een goede speler. speler, ja? Ja, is een goede Ja. speler. Oké. Halen. Oké, zijn er nog meer goede spelers in de KKD? Want jij Genoeg. noem eens een paar. Olcic dus. Ja, maar dan kom ik gelijk alweer bij Groningen, omdat ik natuurlijk met die jongens al veel... Die zijn van Heerenveen al niet meer haalbaar, denk ik. Nee, maar ook voor Heerenveen echt. Ja, bedoel je? maar ja, misschien wat pareltjes uit de KKD. Oh, Jij voetbalt er elke week tegen. Janosek. van NAC vond ik... Ja, Janus is wel goed. Die Ongbaar was wel goed. Jonge jongen nog. Ja, even kijken. Wie heb je nog meer?
Ja, ik vond die linksbuiten van VVV goed, maar die is... Alouche. Ja, die is al weg. Ja, die is in Kazachstan. Ja, linksbuiten van Dordrecht. Die van Feyenoord. Die, Ja, maar die zijn niet meer haalbaar. Nee. Ik vind Ringo Meerveld echt een hele goede. Ja, ik weet niet of die Olcic haalbaar, nee, dat denk ik ook dat hij niet meer haalbaar is voor Heerenveen. Helemaal als Willem II promoveert natuurlijk zal het lastig worden. Ja. Jongens, er ligt hier al de hele tijd een mooie Cambuursjaal op tafel. Daar staat op bedankt Cambuurplein. En ik heb begrepen... Dit is limited edition. Limited Beperkte oplage edition. verkrijgbaar. Precies, met allemaal logo's van Cambuur door de jaren heen. Want Cambuur bestaat straks 60 jaar. En deze sjaal die kunnen we weggeven. Want we hebben altijd een prijsvraag in deze sportcast. O jee. Meestal wordt het dan gedaan door Geert van Tuinen. Ja. Die is er dus nu niet. Nee. Dus mijn vraag is eigenlijk... volgende week ook niet. Die week daarna. En die week daarna ook niet. Dus mijn vraag is eigenlijk, zou jij de prijsvraag aan willen kondigen? Zo. En vaak begint hij dan met vrienden en vriendinnen. Ja. En meestal, jij weet nu nog van niks, hè? Nee. Maar we weten dat Daniel heeft een dubbele nationaliteit. Ja, zeker. Hij is ook, je zou mogen uitkomen voor de Seleção, als hij belt. Ja, maar de vraag is nu, waar is hij geboren? Dus waar is Daniel van Kaam geboren? Nou, de kamer is voor jou. Moet ik dan Andor. nu in de voetsporen stappen van de grote Geert van Tuinen? Ik denk het wel. Nou, dat ga ik natuurlijk mijn best voor doen. Vrienden en vriendinnen van de Sportcast. Ja, Dan dat maak staat ik dus even al goed. à la Geert. Even zien welke kamer is het, welk lampje, derber aan het lampje. Dit is een unieke sjaal. Bedankt Cambuurplein staat erop. Je shirt aan deze kant, aan de andere kant. Alle logo's uit de clubhistorie. En deze is te winnen. Het is een beperkte oplage, dus waar is er gauw bij? De antwoord zie je we op de vraag... Waar is Daniel van Kaam binnen? De onvierde van Cambuur. Dubbele nationaliteit. Braziliaans. Greens. En ik Nederlands nog. Maar waar is hij geboren? Mail je antwoord zo gauw mogelijk naar sport@omroepfriesland.nl. Zet net je telefoonnummer erbij. Want Arie de Boer, die belt het al net. Nee. Maar wil je adres? En waar wit Keo Disse winnen? Deze unieke Cambuursjaal. Nou, hoe deed hij dat? Ik verstond het. Jij verstond het? Ja? Nou, Want de vraag is, waar ben je Volgens wel. geboren? de rest mag in het Fries nu. Zo is het. Ja? Of we kunnen ook gewoon in het Fries praten. Ja hoor. Oké, nou, dan doen we dat, jongens. Dan doen we dat. Wel indrukwekkend. Ja? Ja. Nou ja, ik Misschien kennen we het wel vaker. Het is toch een beetje wissel als je als amateurvoetballer in de voetsporen stappen van Daniel van Kaam. Ja, het is altijd minder, maar ja, je doet een poging om in de buurt te komen. Ja. Zo is het. Trouwens, is het een gek dat Cambuur Michael Breij... Ja, we skeken nou moeiteloos oer in het Fries, hè? Het gaat toch altijd goed? Michael Breij gaat het over. Ja, Is het Mattie Bleuwen? Michael Bleuwen. Nou, dan laten we toch maar weer... Weet je wat, we gaan niet even wat anders doen. Want we hebben blijven. Jouke de Vries. Jouke de Vries, die is al rond 36 jaar speaker van SC Heerenveen. Daar Moet je heen. Heerenveen, Ja. daar moet je heen. En hij had vriendelijke bekendmaken dat hij er nooit dit seizoen mee ophoort. En hij is nou, als het goed is, onder de telefoon. Dag Jouke. Ja, daar Arjen. Ja. Daar moet je heen. Ja, daar is hij, daar is hij. ja. Wie dat eigenlijk een dreig besluit voor jou, Jouke, om te zeggen, na 36 jaar, rond 36 jaar, hoor ik ermee op? Nou, dreig weet ik net. Had er wel even nog nagedacht, want ik weet natuurlijk ook wel wat ik missen ga. Maar heel dreig, ach nee. Na 36 jaar, nee. Nee. Wat nee. wie dan eigenlijk die allereerste wedstrijd? Dat weer de wedstrijd in RBC nog, in 87. Oké. Dat kun je dus nog heel goed herinneren. Nou, heel goed. Daar ben ik wel eens een keer een beetje bij geholpen. Want ik dacht altijd dat het Cambuur weer. Maar dat weer net zo, dat weer letter. Dus het weer RBC, Fjouwerien. Fjouwerien, waar scoren? Dat weet ik net meer. Dat jouwt ook helemaal niks. Maar van, Jouke, wat is de reden dat je het ophaast? Nou, omdat ik hier van mezelf besloten nam om op een moment een keer te stoppen. En ik dacht, ja, voordat er ooit nou zien komt die zei, weet ik, als die dat Joukes ophoudt, doe ik het zelf maar. Nou, ja, misschien ik wel een beetje, ja, maar ik denk meer van het mooie West. Het weer prachtig, 26 jaar. Ik ga zo volle moois met de club meemaken en ik ga me zo altijd zo bevoorrecht veel om dit waan te maaien. Dat ik denk, ja, ik moet zelf op een moment eens denken en zeggen van, nou, ik stop er mij. Dus een echte reden, van daar of daarom. Er waren wat mensen die dachten dat het weer, omdat ik misschien ziek weer. Maar ja, ziek hebben we alle jaar wel eens even. En ik heb hier gewoon een pechwinter. Maar dat is geen reden, dat besluit stond al heel lang vast. Dus een echte reden, nee, die is er eigenlijk net iets. Nee, hoe riest hij eigenlijk taal op een wedstrijd? Is dat voor de spiegel te oefenen? Nee. Meestal ben ik dikke uren van tevoren in het stadion.
Dan praat ik even met de jongens van de radiocabine. En dan nemen we dingen door ze even betrogen. Of wat er is wat bijzonderheden binnen. Nou, en dan... sorry. En dan komt op een gegeven moment de opstelling. En vanaf het allereerste moment zet ik altijd streepjes onder de naam. Gewoon een streepje. En dat doe ik nog steeds. En dan, dan keur ik wat om. En op een moment ging ik op mijn plekje zitten. En dan de koptelefoon op. En dan jerk ik wel wanneer ik beginnen moet. En wat wie nou de allermoeilijkste naam om u te spreken? Poeh. Want Jereveen had er wel een paar hoorn, hè? Onwoezeruike. Onwoezeruike. Constantinovici. Ja, zeker. Bilal Bassasi-Koglu. Nou, dat vond ik net een moeilijke. Oké. Nee, maar het is natuurlijk... En wist wel, er zijn natuurlijk een hele hoop clubs van die zeer exotische naam. En dan kiest af en toe ik wel eens de mist in. Want ik na 26 jaar staat er bij een opstelling. En nou is het nou wat makkelijker geworden. Maar zit er altijd druk op. Ik weet niet, Jim, dat ik ervaren, Jim begin, ik denk het net, hè, door gewinterde man. Zo. Maar vooral Roelof. Roelof, ik was even stuiten. Ik weet net meer wie je maken hebt, maar dit is net meer belangrijk, zegt Roelof dan. Ja, dat heeft hij regelmatig. Ja, toch, hè? Sorry, Roelof. Mooi, de verbinding wordt wat minder. Ryan de Vries, bedankt. Maar, ja, ik ga nog een tunnel in. Ja, precies. Nee, maar dat doet het al zo lang, hè? 26 jaar, rond 26. Ja. Is het vak echt verloren? Ja, het is wel verhoren. Want ik weet nog wel dat ik de eerste keer dat ik wedstrijd in Cambuur speelde... dat ik toen gewoon begon mij voluit de naam van Cambuur te nemen. En ik voluit zei van Friesland Sportland. Wist je wel, dat moest mij natuurlijk net in het Fries. Friesland Sportland. En we speelden toen Jouke Dantuma. Speelde toen bij hun. En toen werd hij wisselen. Hij kwam erin. En toen zei ik de man met die prachtige voornamen. Wist je wel? Dat hoest nou net meer uit te hellen. Nee, dat mag net meer? Nou, dat zei wel mij. Maar ik denk dat het een gedeelte van het stadion even short werd in huis wennet. Ja. En hoe is het dan Daniel van Kaam onkundige? Met rugnummer 8. Rugnummer 8. Daniel van Kaam. Nou, één keer jou. Nou, als er buurtvoetballer is het natuurlijk met nummer 8 Daniel van Kaam. Ja, kijk eens. Ja. Het gaat ook om de intonatie, hè? Dat is goed hoor. Goed hoor. Heb je nou ook zoiets, Daniel, als je dit hoort van... nou, ik zou een overstap naar het Abelensra stadion overwegen? Nee. Nee? Nou ja, dat is teleurstellend. Dat ja, is verkeerd antwoord, Daniel. Ja, maar daar hoort ik op, Jouke. Dus ik snap het wel weer. Het had ik je zin meer. Het had ik je zin meer. Nee, 12 mei, dat is de thuiswedstrijdje Vitesse. Dat wordt dan in allerlaatste. Ja, dat wordt in een allerlaatste officiële. En ik zei dat er zeker iets is, of ik moet even niet vallen, of er is ziekte belly gerust. Ja. Maar dat is de officieel de laatste wedstrijd. Ja. Goed zo. Goed zo. Eindje Davids. Nee, officieel is dat de laatste. Nee, Roelof de Vries. hij wil wat waarom, Jan, hè? Ja, zo jammer, hè? Dat hoeft niet. Dat hoeft niet. Jammer. Ja, zo jammer. Jouke, dankjewel. Dat is even de telefoon komen woedest. Gradien. Fijn uitsturing nog. Ik zal het jongen even zien weer. Oké, dag Jouke. Hoi. Hoi. Ja, wij wie een blun bij Michael Breij. Michael van Praag. Michael van Praag. Nee, Michael Breij. Nee. Is het ook gek dat ze hem geen nieuwe aanbieding hebben gedaan? Hij heeft 5 jaar hier gevoetbald. Zijn volgens mij niet eens in gesprek geweest. Dat heeft ermee te maken dat het soms als club voordeliger is om een contract formeel op te zeggen. Omdat anders een contract doorloopt tegen bepaalde tarieven. Oftewel, het komt erop neer, stel ze hadden dat contract niet opgezegd, dan had hij heel veel geld verdiend, wat Cambuur misschien niet had kunnen betalen. Hetzelfde geldt voor Ulrikis, voor Tol. Dus dan is het beter om een contract gewoon eerst formeel op te zeggen. En dan kun je later altijd nog met spelers in gesprek. Dus een slimmigheidje. Nou en gewoon logisch beleid. En in principe is het ook zo dat Breij naar het buitenland wil. Dus dat ze bij Cambuur er eigenlijk al vanuit gaan dat hij sowieso weggaat. Nou, waar wil hij naartoe? Naar het buitenland. Ja, maar is een specifiek land? Luxemburg. Nee, een avontuur in het buitenland. Weet jij dat? Waar hij naartoe wil? Geen idee. Arsenal. Nee? Ik bedoel, hij kan heel goed opschieten met Sonny Stevens. Nou ja, die zit in Indonesië, die heeft er daar goed naar zijn zin. Ja, ik kan me best voorstellen dat zoiets heel interessant is. Lekker man. Michael Breij is een liefhebber, mooi weer, strand. Ik zie hem wel in Indonesië voetballen. Ja, slippertjes aan. Af en toe een doelpuntje maken. Ja, je bent wel een superster, hè, als je in Indonesië voetbalt. Ja. Zo. En helemaal als je als doelman een doelpunt maakt. Sonny Stevens heeft gescoord. Ja. Nou, die kan niet meer over straat, hoor. Leef onder de steen, volgens mij. Zou je nog een keer in Brazilië willen voetballen? Daar waar je is wel een voetbalgek. Ja, qua niveau... ja, nou, lekkere prijsvraag. Nee, qua niveau is dat natuurlijk anders dan Indonesië. Ik denk dat het hoogste niveau zeker, ja. Wat is je band nog met Brazilië? Familie van mijn moederskant. Ja, is eigenlijk... ik heb 1 tante
als ik het goed zeg, nog in Nederland. De rest allemaal in Brazilië. Dus ik ga deze zomer. Oké. Kijk terug. Ja. Voor het eerst Waar ga je sinds... nou naartoe? Naar Manaus, naar Oh, ja, in de stad, jungle ook echt. ja, het is Amazonegebied. Ja. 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 Oké. Ja, Rio ook dan een weekje. Dus, Is het dan de eerste keer dat je terug gaat? nee. Ik ben wel vaker teruggegaan. Ja. En dan ook een beetje voetbal op het strand? Ja, Slippertjes aan, ja. balletje hoog houden in de Lekker branding. zonne. Ja. Ja, Oh, heerlijk man. toch? Ja, Ja. Maar ja, lijkt het je niet wat om daar nou echt gewoon ook te gaan voetballen? Ja, dat ligt. Ja, weet je, het gekke is, al die spelers in Brazilië willen naar Europa in principe. Dus Het is een beetje gek dat jij dan de omgekeerde weg gaat ja, maken. in dat opzicht wel. Het is toch fantastisch om daar. Lijkt me echt Tuurlijk, ja. heel raar. Nederlanders gaan nooit naar Uiteindelijk, Brazilië. ja, Ja, en- Seedorf. Maar Uiteindelijk vind ik wel, enige. zeg maar, een transfer. Dan kijk je in principe naar het niveau. Natuurlijk je salariscontract. En het leven eromheen. Alleen Brazilië is, denk ik, zeg maar, als vakantieganger is het anders als je daar echt woont. Want er zijn wel heel veel problemen met dat land als bewoner, denk ik, hoor. Dus ik ben een keer in Rio geweest. Ik heb er nooit Ja. zoveel achterom gekeken. nee, dus ik denk ook Ben je een als keer in je, Rio geweest? Heb ik dat wel gesteld? Ja, heel vaak. als je een ander kleurtje dan ik heb, dan moet je oppassen. Ja. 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 Nou ja, goed, maar we hebben het al een beetje aangestipt, hè, jouw toekomst. Want je contract loopt nog een jaar door. Je hebt dus geen clausule in je contract laten Nee. opnemen. Nou ja, je bent niet de enige, had Lars Lamboy ook niet. Had ook geen clausule in zijn contract. Ja. Maar hoe zit het eigenlijk met Lars Lamboy? Komt hij eigenlijk nog? Jazeker. Wat zijn de laatste ontwikkelingen? De laatste ontwikkelingen zijn dat er een datum staat in de uitspraak van de arbitragecommissie. Die datum is 15 april. Dat dan het contract van Lamboy bij RKC ontbonden wordt. Dus deze week. Mits hij voor die tijd aangeeft dat hij dat verzoek tot ontbinding intrekt. Nou ja, dat gaat niet gebeuren, want Lamboy wil naar Cambuur en Cambuur wil Lamboy binnenhalen en betalen. Dus waarschijnlijk wordt per 15 april zijn contract daar ontbonden. En dan verwacht ik dat hij zeer spoedig in Leeuwarden begint. Oké, want iedereen is er wel over eens. Die €100.000, die moet gewoon betaald gaan worden. Die gaat op aan, het kleed komen. aan Ja, RKC. ja, Ja. 100%. Ja. En jij zag nog wel, want je contract loopt dus nog door. En jij ziet je nog wel een jaar voetballen bij Cambuur. Ja, alleen inderdaad ook, dat was de stelling toch? Of ik een jaar... Zal ik hem er nog even bij pakken? Zo, Even kijken, even zien. Volgend seizoen speel ik nog steeds bij Cambuur. Ja. En jij zei toen volmondig, zeer enthousiast ja. Ja, nee, ja, ik vind... Als jij nee zou zeggen, moest er nu ook wel iets zijn... waarbij ik dus antwoord nee moest gaan zeggen. Ja. En ik heb dus een jaarcontract. Dus om dan iets anders dan ja te zeggen, zou ik dan heel raar vinden. Ja, maar het kan ook een win-win. Jij misschien nog een mooi avontuur. Cambuur houdt misschien nog wat geld Ja, alleen over. wat ik zeg, als dat nu het geval was... had ik misschien inderdaad dan nee gezegd. Ja, maar er speelt nu niks. Nee, dus dan is het een ja. Dan is het een ja. Ja. Maar het kan nog wel. Er kan nog wel iets komen natuurlijk, toch? Tuurlijk, ja. Maar ja, dat weet je ook met voetbal. Dat zelfs op het allerlaatste uur... dat het ook nog ineens kan veranderen. Als er een club uit de Eredivisie voor jou komt, dan ga je daar serieus naar luisteren natuurlijk. Tuurlijk, ja. Weet je, uiteindelijk zie je jezelf bij een bepaald niveau en heb je ook ambitie natuurlijk. Natuurlijk wil je het hoogst haalbare. Ja. En de Eredivisie is een hoger niveau dan de keukenkampioen. Ja, het liefst wil jij gewoon naar in de Eredivisie voetballen. Ja, alleen dat was dus een beetje het zonde daarvan dat Cambuur dus dan vorig jaar als team zijn en dan gedegradeerd zijn. Want in principe, ja, het mooiste was natuurlijk geweest als we gewoon in de Eredivisie hadden gebleven. Ja. Maar goed, Cambuur heeft dus ook allemaal gesprekken gehad, met name met spelers van wie de contracten zijn afgelopen. Ja, Dat doet denk ik ook Henk de Jong. Heb jij ook al een gesprek gehad met Henk de Jong over volgend seizoen? over contracten. Nee, niet over of, contracten, maar meer ook van hoe kijk je aan tegen volgend seizoen? Je zit een beetje in de slotfase van dit seizoen. Kijk je al, of is dat allemaal nog, wordt dat een beetje vooruitgeschoven? Nee, naar mij persoonlijk niet. Ik denk dat is inderdaad met de jongens die afgelopen contracten hebben. Nee, met mij persoonlijk is het niet een gesprek geweest van wij zien jouw rol zo of jouw rol zo. Maar heb je ook het gevoel, dat gevoel heb ik namelijk wel, en jullie misschien allemaal wel hier aan tafel, dat er behoorlijk wat gaat veranderen bij. Dat denk ik wel, ja. Net als vorig jaar eigenlijk, dat ook, wat was het, stuk of 15 die weggingen. We hebben 2 weken geleden hebben we Sander van der Heijden hier gehad aan tafel. Nou, er bleven weinig spelers over. Die hij dan... maar goed, hij gaat er niet over. Hij vroeg van hem van met wie zou je doorgaan? Dus hebben we bijna alle spelers langs gegaan. zo. Dus hij Ja. weg. En Nee, we oké, hebben slecht nieuws voor je. Ik moet weg. Nee, maar van heb je dan... denk je daar wel over na dan? Hoe dat team er volgend jaar al uitkomt te zien? Nee. Ik eigenlijk nee. Op dit moment niet. Jij denkt alleen maar aan de play-offs. Nou ja, ik ben wel... Ja, ik vind het ook een beetje meer een rol van de directie en van de trainer eigenlijk
mijn ogen. Ik ben nu inderdaad meer bezig van jong Ajax. Dat is het belangrijkste. Ja. Gewoon komende maandag, jong Ajax. Ja. En dat is een van de jong ploegen die je nou juist net wel kan Wel hebben. hebben gewonnen, ja. Ja, toch? De enige volgens mij. Ja. Dat is de enige, ja. Ja. Dat is toch eigenlijk, heel eerlijk Daniel, dat is wel een beetje erg, toch? Nou ja, wij hebben echt punten verloren aan ploegen. Met alle respect, ik denk ik. Ja. Op Os thuis. Ja. Meestal als je zegt met alle respect, dan komt er een belediging, hè? Ja. Zeg het maar gewoon. Nou, Ja, die top, zegt Os, top Os thuis. Dat kan echt niet. Nou ja, zo'n jong ploeg van jong Utrecht heeft volgens mij 1 uitoverwinning. Ja, was bij ons. Ja. Maar ja, dan, dat geeft denk ik wel een beetje aan. Ja. Hey, Ja. jullie spelen over 2 weken tegen Groningen. Dat Ja. is natuurlijk voor jou een bijzondere wedstrijd. Is er nog een kans dat jij tegen je broertje speelt? Want die speelt ook nog bij Groningen, toch? Ja, alleen laatste jaar. Alleen dat is... nee, die zit meer bij onder 21 dan bij het eerste. Dus nee, ik denk... De kans is denk ik 0,001%. Ja. Was wel leuk geweest. Ja. Toch? Zo'n broederslag op het middenveld. Is het ook een middenvelder? Rechtsback. Rechtsback. Ja. Oh, Dus heb je- nee. Nee. Dus Maar nee. als hij op zijn 21ste nog bij Groningen onder 21 speelt... Dan, kunnen we dan concluderen dat jij de meest talentvolle bent van de 2? Dat sowieso. Nou, talentvol. Dat weet je, sommige jongens hebben zoveel talent, zijn geen profvoetballer geworden. Dus talentvol wil ik ook niet zeggen. Alleen als je dat dan puur naast elkaar legt, zou je dan wel kunnen zeggen. Ja. Ja, wat is de belangrijkste eigenschap waar een voetballer over moet beschikken? Belangrijk. Ik denk weten waar je kwaliteiten liggen. Dus stel je voor inderdaad, je bent een rechtsbuiten. En je hebt door dat je bijvoorbeeld niet de statistieken kan overleggen met bijvoorbeeld de linksbuiten van jouw team. En dat je wel snelheid hebt, je bent fysiek sterk. Dan zou ik misschien denken van oké, mijn kwaliteiten liggen inderdaad misschien wel in plaats van de actie zelf maken. Maar in plaats daarvan ga ik er komen. Dan weet je van oké, daar zijn mijn kwaliteiten. Misschien is het dan beter om bijvoorbeeld rechtsback te worden. Dat is dan bijvoorbeeld een voorbeeldje daarvan. Een spits bijvoorbeeld die weet dat hij alleen sterk is in de 16. Ja, dan zou ik hem niet zoveel in de bal willen hebben en de bal aan de voet. Of een nummer 10 die vooral goed is in de diepte. Zou ik dan ook niet... Dus te veel- goed weten wat je goede eigenschappen Dat denk ik zijn. wel. je En juiste dan kwaliteiten. daar dan vooral op focussen. En ik denk dan daar dan weer uniek in zijn. Om dan zo belangrijk zijn voor het team. Ik denk dat dat het belangrijkste is voor het voetbal. Ja. Ja. Nou, daar kunnen wij ons allemaal in vinden, denk ik. Mooi gezegd. Mooi gezegd. Jongens, we zijn er aan toe. Ik dacht, we gaan nog even over die play-offs hebben. Want op die stelling zijn we helemaal niet teruggekomen. Welke stelling was het? Die stelling Help voor me eventjes. Daniel. Van wij gaan zeker de play-offs halen. En toen zei hij zeker. Nou, zeker durf ik niet te zeggen. Nee. Dus nee. Dus nee. Maar je ziet nog wel een kleine kans? Ja, uiteindelijk kans wel. niet. Want Grote kans zelfs. Grote kans. Echt? FNV heeft nog maar een puntje meer. Ja, als jij gaat tellen, dan wel. Dan vind ik het toch nog een grote kans. Als wij 12 punten achter stonden, ja, dan vind ik het een kleine kans. Ja. Maar je moet uit naar Jong Roda. Ajax, Ajax, Roda. Roda en Groningen. Ja. thuis tegen Dordrecht, Helmond Sport. Nou, we dat is een hebben kleine kans, Daniel. Dat is een kleine kans. We hebben er net over gehad dat we de punten verloren tegen kleinere ploegen. Dat is waar. Dus En thuis hebben jullie, wat hebben we gedaan tegen Groningen? Gelijk? gewonnen. Oh, gewonnen. Je hebt uitgewonnen bij Dordrecht. Ja, Gelijk tegen Roda thuis. ja. Nou, Dus geen enkel... dat is toch een grote kans. Grote kans. Ja, dat is gewoon een grote kans. Eredivisie. Gewoon Ja, kan er Eredivisie. gewoon Ja. En als het play-offs zijn, jongens, dan is er... Ja, dan is er een kans. Dan is er Want alles dat mogelijk. zijn wedstrijden op zich. En dan kan dit nou, maakt rare sprongen. En dan speel je Eredivisie en heb jij ook weer wat je wilt. toch? Nou, Zo is win-win. Win-win. Jongens, we zijn toe aan de overdenkingen. Je moet kiezen en we komen er niet op terug. Oké. Ja. De eerste is voor Andor. Henk Veerman of Robert Soldriekes? Oh, dit is dezelfde als de stelling. Ja. Wat een slechte overdenking. Nou ja, weet je wat? Die doe ik gewoon niet. Dan weet je Sam Kersten of Sven van Beek. Sven van Beek. Sam Kersten natuurlijk. Kersten natuurlijk. Van Beek ging Roelof, zo de fout Alex in. Pastoor of Robin van Persie? Oeh, nee, dan moet ik natuurlijk gaan voor Alex Pastoor. Alex Pastoor. Ja. Jij zegt nu, kiest Alex Pastoor boven Robin van Persie. Ja. Topscorer alle tijden Nederlands elftal. Ja, maar betekent dat ook dat hij een goede Een trainer goed is? paard is nog geen goede ruiter. Wie zei Ik dat vind het ooit? wel, Dat zei Marco van ik vind Basten. wel En Van Co. Persie, hoe Adriaanse. die praat over voetbal, altijd wel erg interessant. Dus dan heb je soms wel het gevoel, dat zou er ook wel eens een goede trainer in kunnen zitten. Maar hij heeft natuurlijk nog niks bewezen. Hè. En ik roep hier altijd, over Ruud van Nistelrooy zei ik altijd, dan laat eerst maar eens even zien dat je een goede trainer bent. Dus ja, dan zou het heel raar zijn als ik nu voor Van Persie kies, toch? Dus jij adviseert Heerenveen om Van Persie niet te nemen. Ja. Jij zegt Want neem hij lekker heeft geen ervaring. Weet je? Haal gewoon beide. beide. Nou, Pastoor
Goed, we Hoofdtrainer. komen er niet op terug, toch? Nou ja, we komen er niet op terug. Je Persie moet als kiezen. assistent. Goed, en de laatste is natuurlijk voor Daniel van Gaal. Daar komt hij. Ben je er klaar voor? Ja hoor. De play-offs met Cambuur. En dan waarschijnlijk in de eerste ronde uitgeschakeld worden. Of toch liever lekker naar de Copacabana op vakantie naar Brazilië. Dat is nog maar één antwoord. Tuurlijk. Copacabana? Play-off. De play-offs? Ja, De play-offs. Ik noteer hem. Dankjewel Daniel. Ik vond het Ja. leuk dat je er was. Ik ook. Vond jij het ook leuk? Ja, ik vond het leuk. Oh, gelukkig. Nou, ondanks de eerste minuut, maar... Ondanks Arjen de Boer. ja, Jij kunt nee, gewoon was, tegen je Friese schoonfamilie zeggen dat jij bij het paradepaadje van de Friese TV hebt gezeten. Zo Ik is denk het. dat zij hebben gekeken. Ik weet het wel denk zeker. ook. Ja. Ik weet het wel zeker. Mag ik je dank zeggen? Nogmaals, volgende week jongens hebben we een hele nieuwsgierige gast. Oh. Ja, we hebben een mystery guest. Mystery guest? Ja, een mystery guest. Ja, we mogen niks verklappen. Maar we hebben een waardig vervanger van Geert van Thun. Oh, nou, je die tegen bij je in de buurt komen, Ken? Hij kan een heel hut laatje. Dat is al sowieso leuk. Oh ja. Goed zo, jongens. Nijwieken. Dus weer een nagelnijs podcast. Ik zou zeggen graag van Dag.